Ik had een lamp van mijn Mercedes aan en zeg ik even dat kan die fijne maar. Kreeg honger, riek weer een deze marren voor een lekker warme hap van Sietse flap. Zijn moentje bergen dan al lang net gek. Het smaakt hem niet zuiver naar buiten, had de mek van me helemaal vol. Van 4,80 € en ik denk bij mezelf, dit is boerderij. Schitterend praten je weer maar achter, oh herrie. Dat is maar te schitterend praten je weer maar achter. Boerderij. Begin van de jongen naar die katterbra, want dan komt er nog een jongen die me katten haalt. En terwijl ik zijn kant steek slapen bar, loer ik in mijn eigen hoek en zeg ik haar mijn dikke titten op het jas. Een mooi portret, ik jou hammer even een beurt op het toilet. Ik weet net hoe ze heet, maar kont is prachtig en ik denk bij mezelf, dit is boerderij. Schitterend praten je hier maar achter, oh herrie. Dat is maar te schitterend praten je hier maar achter. Monsterraak. Boggen jongen. Boggen jongen. 1, 2, 3, ik weer boggen jongen. Doe maar even mee. Nu zit mijn werk en ik viel mijn boer baas. Van de media had de man mij de zagen bewijst. Dat jou me altijd een goed gevoel, want het is wijsje. Dus nou zo wat ik bedoel, ik jou de vrouwen tuut. Ik loop niet klompen uit. Zat ik in de chance van deze paringsdans, werd ze al in besmuut. Die morgen jongen, het even morgen jongen, het is wijze jongen, het zilver en voorkomen. De mooiste jongen, rode weekend, boggen jongen. Eten hasje, sugar GTST, maar het wordt net laat, begin bediend op bed. Het is jongen diet van romantiek, maar eerst nog even de container bieden, dik ik door de deur op zand. Vraag me Viagra op. Zal ik in de chance van deze paringsdans, wordt ze al in een bestuur. Die boggen jongen, het even boggen jongen, het is wijze jongen, het zilver werd voorkomen. De mooiste jongen, rode weekend, boggen jongen.
een minuten ben klaar. Dan wil de vrouw vaak meer. Dat zal je best, maar ik pak niet rest, want ik ben meer op alleen. Het is bakken jongen, het is weer bakken jongen, het is wijze jongen, moest er weer van komen, maar morgen moet ik weer met iets. Het is bakken jongen, het is weer bakken jongen, het is wijze jongen, moest er weer van komen, maar nu ben ik best volwaardig, bakken jongen. Kunnen we gelijk trouwen? Hoeveel nummers kunnen we nog doen? Oké, hoeveel nummers ben dat? 23. Nou, als we het Harkema-mysterie spelen, dan is het maar 1 nummer. Maar dat doen we dus gewoon net. Even een klassieker gedaan. Of zullen we daar maar... nou, de ouderwetse woordping. Ouderwetse woordping natuurlijk. En mag dan! En ik zie gewoon mijn maat, ik ben een kratte goede hier. Ik stopte toen nog even voor een slokje in de kroeg. Te jaren mij Bram, die naar ons hield. En toen weer daar onder die wat boos van me hier. En ik zie het gevoel dat ik naar de vlakte gie. Aan een overdosis drank, overdosis weer een check. Ik hou van het leven en ik hou me toch in zak. Ik ben er graag nutter, ik ben lekker zwoer. Ik in een noorderwien en ik draai me hier in jood. Jou me in papier en een pak weer een check. Ik ben een ouderwetse woordpik en ik... Hou die op een buik, hoor. En ik rijd in om wat verder, even naar Westerreen. Zoek me in de caravan uit het industrieterrein. Ja, dat gaat niet meer aan. Ik zoek wat in een bier en zin wat sterke drank. Ja, ik kijk in mijn zweer. Ik hoor net meer rennen en we zweren om mijn leidenkant. Was van die grauwe flessen, u zei door een overdosis drank. Overdosis weer een check. Ik hou van het leven en ik jou niet toch je zek. Ik ben er graag nutter, ik ben leversboor. Ik in een noorderwien en ik draai me hier in jood. Jou me in papier en een pak weer een check. Ik ben een ouderwetse woordpik en ik hou die op mijn buik. Dames en heren, Jeroen Zijnstra op de gitaar. En ik lood er heel heen, want ik maak je van de groen. Het plafond dat radelt in me en dat blikt het me net zoen. Ben ik jou vol gas en broek je verstaan. Schoor in mijn 100 jaar, de heel smoter Friesland. En jou met nog wat meer van een duwere brouwsel. Want ik had te volle bloed in mijn alcoholstelsel. Een overdosis drank, overdosis. Hij wist al wat, hè? Van het leven en het jou met toch je zek. Ik ben er graag nuchter, ik ben leversboor. Ik in de noorderwien en ik draai me hier in jood. Jou met een wat bier en een pak weer een check. Ik ben ouderwetse woordpik en ik skop die in de zak. Alsjeblieft. We willen graag nog even een nummer spelen. En we willen graag dat iedereen dat even meezongt. En eigenlijk al is het een nee-nummer, ik denk dat je hem al de tekst wil onthouden kennen. Het is eigenlijk internationaal en voor elke leeftijd en van elke IQ. Dat maakt het al je net zoveel uit. Iedereen kan meedoen. Zeker. Maar we eerst even oefenen met z'n Bart. Oké, we oefenen eerst even met z'n en dan zullen we even hoe het gaat. Bart. Nee. Wat zeg je? Dit is een nee-nummer, hè? We oefenen even. Dat is ter illustratie. Oké, het gaat samen. Let op, hè?
aan, denk ik. Ja, Kim dat doen? Oké. Zullen we dan maar beginnen? Of we hem nog een keer oefenen? Of, nog één keer oefenen? Oké. Nou, één keer maar zien al even oefenen. Oké, de goede toon heeft het is in A. Neem de toon even over. Op stap, maar die man niet champino. Zeg een mooi frommels, zat rond als een albino. Maar verder mooi bruin en een eigen en een red. Een mooie strakke beeldig en de tetten heel breed. Ik denk niet zwart, ik pak er op mijn bek. Toen joes hem niet op in zijn knibbel in een zak. Haar vriend kwam om de hoeken, die zei wat zoest te boeken. En die sloeg alle tosken uit mijn bek. Dat ik zei het je niet, man. Jongens, ja, helemaal. Die man is die ik naar de Tosken-dokter toch? Ik zei, hey beste man, ik moet wat naar je Tosken gaan. Ik zei, de trein van 2,7 zeggen. En na je lange zit, hier ik ben een meegewit. Maar ik die op wijs naar huis, toen ik blazen moest. Maar dat lukte me dus net, mijn verdoving ging de bek. De politie zei, wat gaan we nou op een zo'n video? En kom maar eens even, mijn eigen buren. Dat ik weet je niet, man. Dat ik in mijn Mercedes reed. Toen zei ik naar die kerel van waar ik op hem kreeg. Ik dacht ik zal hem krijgen, die vuile teringleier. Die werd vast net wie dat ik hem van mijn zak verriet. Dus ik ja op hem in. Toen er vod zo rennen, toen kwam er hoe de motorkappen toen mijn vooruit hennen. Mijn hele dashboard, dat zit onder het bloed. Ik zoen nog wat zei ze, maar ik verstond hem net zo goed. En toen zei die man just to me. Dikke hit. Wat een dikke hit, hè?
Nou, zeg maar, ja. Dan is het ja, goede tekst, hè? Ik kwam in de oefenruimte, ik zei ik had een steekje. Maar ik had de tekst nog niet helemaal klaar. Maar het gaat ongeveer zo. En dan zei ze, nou, niks meer om hoor. Hoeveel noemen ze mij weer nou door? Oh, dus doen we even een verzoek de kater. En dan doen we naar de lijsten. Of zullen we Rottweiler even nog? Ja, even een nijnummer. Dit noemen we hier de Rottweiler. Ja, dames en heren, mooi dat jullie nog even mee luisteren naar Noorderwien met Willem de Vries hier aan Omroep Friesland. Mooi even. We kwamen thuis met de brommer, het weer laat op de jongen. En aten door die stier nog op een sleep. Televisie voor en meer van een korte wie een soortje buurs in de keet. Maar het niet laatste keer, dat gebeurde me niet meer. Want ik ging uit de ziel om een hoek. Ik ging de grens uitzat en ik ging licht bekant. Ik ging alweer van mijn leven voor. Denk er maar om, want die dingen aan pijlen. Die hadden stream weer zin. Ik had geen stunt, maar ik wist van mij de tosken. Dit zal iedereen zien. Dus bij de vrouw die we hadden, die we oud. Ze zei de grote rare beestje in de hoek. Ik zei de kist me wat, want dat beest ik in het vat. Ik zeg mijn hondenvrienden vuur, dat er niks op. Maar de vrouw die wist het beter, want de PNA letter. Want de pas voor de ruzie met die hoek. Ik gier er aan mee, maar ik had van een idee in blauw en van wat een neusje. Denk er maar om, want die dingen aan pijlen. Die hadden stream weer zin. Die had kisten, maar ik wist van mij de tosken. Dit zal iedereen zien. Van de vrouw moest ik kiezen onderuit te wat verliezen. Nou, dat had ik toen net al te lang, oh nee. Met wie die koe vertrekken, dan kom je mij net verrijken. Want je helemaal en met al de hele dag. Dan krijg ik elke dag je poort van mijn levensgenoot. En we hadden nog een keer hoe ze was. Omdat de meeste maken niet te wijden wie je nog voorziet. Denken niet te wie te jaren van de strijd. Denk er maar om, want die dingen gaan pijlen. Die hadden stream in zin. Die had kisten, maar ik wist van mij de tosken. Dit zal iedereen zien. Denk er maar om, want die dingen gaan pijlen. Die hadden stream in zin. Die had kisten, maar ik wist van mij de tosken. Dit zal iedereen zien. Zit. Hallo dames en heren, mooi dat je nog even mij luistert. Je luistert nog steeds naar je Omroep Friesland. Willem de Vries, Noorderwien. En ik moet je mee wat vertellen. Het zit namelijk zo. Dat ik ben geen handchirurg. Ik ben geen horlogeman. Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen koekjebakker. Maar ik ben
schaal in op het een van die muren gereden, je me vast te drehen. Ja, die voorman van Muus, die had altijd wel maar wat. Dan komt er wat een hemelje van dit en dat. Die neemt me idioot, en zouden ze me krijgen. Maar had ik niet verstaan, ja, dan wie je dan hen. Oh, niet doen! Want ik ben een nieuwhouwer, een oudouwer, een hutmonteur, een scheepsbouwer. Alles ambities, klaar hier op het een, want in hier een gereden, je me vast te drehen. Hey Willem, hartstikke bedankt dat we hier nog even wijzen moesten. Hè. We doen even een afterparty bij u thuis. 10/23. Project X. Hey jongen, dan luistert toch hier niet in. Dan luistert toch hier niet in. Willem, kom stek even nou. Ja. Ik ben geen